Goedemiddag. Hier heeft Sint-Jan natuurlijk van de 2024. Ik begin zo direct jullie namen op te roepen en dan komt er een nummer achteraan. Bianca van Delen, 25. Ik heb begrepen dat Sto je wel goed in bent. Ja, vooral mijn paard, hè? Ja, nee, maar hij heeft inderdaad al een paar keer hebben hem gewonnen. Ja, maar dat was met zadel, Ja. maar toen zat dat ding was... En wat is nou precies de bedoeling? Nou, je gaat straks dus door het dorp gaan we heen draven. Het is een afvalrace en je mag niet in galop, dus zo hard mogelijk tegen elkaar draven. Het liefst zonder zadel, als dat kan. En nou, in het wit met een zakdoekje om of klompen. En dan blijft er één over uiteindelijk. Maamke, kun je uitlezen, wat gebeurde er? Ja, hij ging in galop en dat moet niet, hè? Ja, dus jammer. Maar nu kan ik hem een keer vroeg naar huis brengen. En nou, kan ik de rest even kijken straks. Ook leuk. Ben je net teleurgesteld? Nee, dat valt wel mee hoor. Dan mag er ook eens iemand anders winnen, hè? Dan ben je een van de weinige mannelijke deelnemers. Ja, hij kan er ook niks aan doen. Dat is wat. Maar er komen nog wel een paar bij hoor. Waarom dorst mooi? Traditie. Ik ben vol van de traditie, dat vind ik prachtig. Ik rijd niet zo vaak op het paard, maar dan één dag in het jaar, dan ga ik zelf. En hast al vaker mooi die? Jawel. Ja, ik heb wel vaker meegedaan, een paar jaar terug. Verschillende keren, maar dat was met het vorige paard. Dat is de eerste keer met deze. En wat voor techniek was het broeken? Want om te beginnen, door is geen zadel. Nee, daar ken ik niks mee met een zadel. Ja, je moet een beetje achterover hangen en ja, lastig uitleggen. Laat ik het zo zeggen. Maar ging het wel mooi uitzien, denk ik. Je ziet het wel. Willem, hoe gaat het? Nou ja, wel harder. Dan blijven zitten, dus vanavond. Maar Willem, het ziet er net heel comfortabel uit als ik zo zeg. Soms niet. Maar goed. Het ene moment, als je een beetje een misstap maakt, dan ben je in onbalans. Dus dan moet je even corrigeren. Maar ja. Vind je goed? Is er wel van genoten? Jazeker, altijd. We gaan straks nog wat meer genieten. Maar waarom is het zo belangrijk dat deze traditie, dat die in storm loopt? Ja, weet je, dit zijn de oude gebruikers van het eiland. En ja, daar moet je niet aankomen. Zo simpel is het.